Ruik je het? Ik wel. Dit is de geur van een unieke kans. Ons familiebedrijf kan hier verder groeien. Mijn dochters zullen de zaak gaan runnen. Hier woont Mechtelt. Het pand is veel te groot voor een vrouw alleen. En ik ben rijk genoeg om het van haar te kopen. Mechtelt zwijgt sinds de dood van haar man. Ik kende hem wel. Hij was ook een lakenverver, maar niet zo'n goeie als ik. Mechtelt is zelf ook behoorlijk vermogend. Kijk maar, ze heeft dezelfde trezor en stoelen als ik. 20 jaar geleden lag alles hier in puin. Hiernaast, bij Koenen, begon de brand. Binnen de kortste keren was alles verwoest. Van de Vermerstraat was nauwelijks nog iets over. We moeten door. Mechtelt is al in het achterhuis. Dat is perfect voor de lakenververij. Beneden kunnen de lakens geverfd worden. En het is vlak bij de Diezen. Ah, ze wil de prijs opdrijven. De mooie daktegels en de zware balken waren niet gratis. En na de brand heeft het stadsbestuur maar een beetje subsidie gegeven om het huis brandveiliger te maken. Een vrouw alleen kan ik wel aan. Afdingen kan ik als de beste. Een ander zou het misschien afknijpen noemen, maar die is dan duidelijk geen lakenverver.